Welkom Waterman mensen. Het is de maand van december. We gaan even kijken wat komt op in de maand van december. Niet vergeten, we kijken de 12 huizen. En de 11th house is de house van jullie Waterman mensen. Oké, dus de eerste week, het is zoals als in de eerste week een cycle komt tot een einde. Het heeft mee te maken met vriendschap, het heeft mee te maken met u zelf recognize dat iemand, Romley of both the person was niet eerlijk en oprecht. Ik zie diefstal. Dan we bekijken vriendschappen, connection met het is zoals dat sommige van jullie Waterman mensen had some sort of business deal of business connection of je had samengewerkt met mensen, vrienden, je recognize dat deze mensen, het is zoals dat sommige van jullie Aquarians and your partners or your colleagues or some sort of a connection, je collaboreer with iemand of wat en je gaat nou recognize dat deze mensen heb je gewoon als een dupe. Oké. Dan we zien some sort of a conflicts. Je overkomt dus conflicts. Sommige van jullie had zorgen over iets. Je overkomt dus conflicts in de eerste week. Nieuws komt. Is zoiets als in de eerste week je maakt je zorgen over iets, maar nieuws komt. Dat hoeft hier geen zorgen te maken. In de tweede week we zien de energie van de moon. En in de tweede week moet je echt opletten. Het heeft mee te maken met geld. Het heeft mee te maken met nieuws. 88 is jullie energie voor de maand. Dat is zeer positief. 88 is zeer, zeer positief. Dat is de energie voor jullie in de maand. 88 is infinity abundance. Oké. En in de tweede week is snel. Het gaat heel snel, heel snel. Druk, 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 heel snel, heel druk en heel snel. Oké. De derde week heb je mee te maken met de environment, de buren, je coworkers, je collega's, dat soort van ding. Je hebt some sort of verdriet daarover, maar het is de issue en de situatie in de derde week wat jullie hebben mee te maken, maar hebben mee te maken met de verleden. Je past leven in het verleden. Deze mensen komen terug. Dus sommige van jullie hebben verdriet over een situatie surrounding a Ramman. En deze Ramman kunnen jullie gebruiken in financiële problemen of issue. Het kan je ex-man, je ex-partner. Maar dit situatie wordt opgelost. Oké. Jullie Waterman mensen gaat echt dadelijk zien heel veel dingen dat je was niet van op de hoogte. Jullie Waterman mensen gaat best wel krijgen informatie over iemand. Als de visgrave of scorpion person, je gaat even zien de waarheid over deze person. Ik weet niet wie deze person is, maar je hebt some sort of a connection met deze person. In de vierde weken, je hebt mee te maken met een corporation institution. En je komt achter dat je hebt een vijand in een corporation institution. Verdriet krijg je ook. Als je hebt some sort of affair, je hebt verdriet met dat, omdat je recognize dat diegene dat je had de affair with, is zoals als deze person probeert je uit te halen geld. Is zoals als deze person creëert heel veel illusion om wat geld van jou uit te halen. Je hebt echt verdriet dat je bent connected met diegene. Het is in de 8th house. Dus 8th house is zoiets als affair of je had een one night stand, iemand is zwanger geraakt, dat soort van dingen. Maar er is problemen. Maar de outcomes van de maand is zeer positief, omdat je karma, wat met mensen dat had issues met een huis, apartment, issues met de bank, financial institution, issues met je stability, door karmatic problem dat mensen hebben in je leven gebracht, dat wordt opgelost. Dus hebben some sort of a hope. Dus de eerste week, een cycle komt tot een eind en this is good. Tweede week, expansion, geld, extra geld komt binnen. Dus dat is ook
positive. Derde week heb je mee te maken met issues van je verleden, je pastleven. En de laatste week is hoop. De week van kerst en een nieuw jaar. Hoop komt op. En dit is omdat jullie Waterman mensen hebben heel veel meegemaakt in dit jaar. Oké? Een nieuw jaar komt dus vanaf de derde week in wanneer de week van de Stenbosch, de aardeweek, begin op te schrijven 10 dingen dat je wil voor jezelf creëren in het nieuwe jaar. Oké? Nou, in je eerste huis heb je mee te maken met de Ramley of boodschappenvrouw. Deze Ramley of boodschappenvrouw heeft geld genomen of heb je opgelicht of heb je laten kinderbeslag betalen wanneer een kind is niet van jou. Mensen komen achter dat een Ramley of boodschappenperson een diefstal gecreëerd. Nou, deze persoon ken van jezelf dat je komt achter dat, hey, maar het heeft iets mee te maken waar vrouwen hebben heel veel geld genomen. Er is iets met u, Waterman mensen en deze vrouw, Ramley of boodschappenperson, maar het komt uit dat deze persoon heeft iets mee te maken met een diefstal. Dit is de energie van geld en dus de juk van de material. En het heeft mee te maken met heel veel geld dat deze persoon heb je opgelikt, oké? En je krijgt de geld wel terug. Het is een Ramley of boodschappenpersoon. In de tweede huis, de huis van je geld. Het tweede huis is altijd het huis van het geld. In de tweede huis, de geheim dat was gehouden, surround geld, omdat daar is de moon. En het is in je huis. En soms soort of een geheim over geld komt uit en je krijgt je geld terug. Dus zoiets als de mensen proberen even jou uit te halen om uit heel veel geld. Dat gaat niet van wekens doordoten. Zoiets als iets komt uit en dat mens gaat je helpen om je geld terug te krijgen. Dus dit is zeer positief. Oké? Dus verwacht dat je krijgt geld als je het geld vermist. Moeilijkheid dat je hebt mee te maken. Deze moeilijkheid is over omdat soms soort van nieuws. Sommige van jullie was heel verdrietig. En soms soort van nieuws komt. Dat is zeer positief. Dat gaat jullie helpen. Uit some sort of a problem. So verwacht positief nieuws. Omdat ik zie heel veel van jullie Waterman mensen waren verdriet over some sort of a problemen. Some sort of a burden. Some sort of a moeilijkheid dat je hebt meegemaakt. In de vierde huis, opletten. In de vierde huis, let op. In de vierde huis is je huis, je environment waar je woont. Oké? Je hebt ook verdriet, maar dat ga je loslaten. Sommige van jullie hebben verdriet over een huis dat je hebt verloren of kwijtgeraakt. Of invest in een huis. Of invest in iets wat je geld. Maar het heeft mee te maken. Je moet erop letten, omdat als je zit met iemand, een adviseur of zo, en is een man, deze man wordt je teken. Deze man wordt je teken. Dus is zoiets als deze man is je adviseur en deze man moet je helpen. Maar deze man wordt je teken. Oké? This man have zo als is je vijand. Oké? Deze man en het laten niet zien, maar is zoiets als jullie Waterman mensen moet iemand begeleiden of iemand helpen je. Deze man zit je tegen te werken. Dus wees voorzichtig met iemand dat heeft iets mee te maken met de huissituatie. Die man is niet aan jouw kant. Dus je kent een advocaat, je kent hem, maar het is een man. En je zit met deze man om jou te begeleiden in de juiste richting. Maar deze man heeft een andere agenda voor jou. Dus wees voorzichtig. Dus als je bent iemand die zit met een issue met een huis en dat soort van ding. En een corporation institution. Je zit een corporation institution of iemand om je te helpen. Deze man is niet
compatible. Oké, deze man is niet eerlijk. Oké, deze man heeft een andere agenda. En je seventh house is de vijfde house is de house van vriendschap. En heel veel van jullie Waterman mensen gaat verbreek some sort of samenwerking met een groep van mensen. En waarom is dat je gaat het laten vallen. En zo het is jullie hadden een samenwerking met een groep mannen of een groep vrienden of kennis. Je gaat het even laten vallen. Snap je? Wat ik moet je adviseren ook, is dat als je bent een waterman en je hebt een Leo ontmoet via je zakenvrienden of kennis van jou. Ik zie dat je gaat beëindigen deze relatie, omdat je gaat achterkomen dat je vrienden of kennis of iemand anders zat ook met deze persoon. Als is een Leo, een stier, en onderwater met mensen. Dat deze persoon is, je gaat even recognize dat iemand, een kennis van jou, had een affair. Ik ken met je ex-vrouw, je ex-partner, maar is iemand dat je deed some soort van zaak met, had altijd een affair. Je komt hier achter en je gaat het best wel uitvinden. There is an issue with a family. Ik zie dat is zoiets als de overheid of de gemeente of zo zit te bekijken een family en zijn financial status. Oké, dus zeg maar dat je bent weg van een huis, je loopt weg van een huis, je kent een corporation institution, je kent een financial institution, zit je ex en hoe je ex komt aan geld, mannen of vrouw. Het is zoals als je family, je loopt weg omdat it's zoals als je nou recognize iets, of je had een huis weggelopen, of je hebt gelaten iets en een overheid institution of een financial institution zit een family te kijken aan een family financial status. En het heeft mee te maken als jullie Waterman mensen scheiden of is weg of separate, die gaat deze corporation institution gaat even zien als je partner kan best wel betalen voor de huis, oké? En het is zo dat jullie man zit te vechten over een huis of over een apartment of over. En it's so it says je partner zegt, oh, die is van mij. En nou, die gaat echt bekijken, je partner en zijn family. Of, ja, als ze kan best wel. En hoe komt ze aan de financial status, oké? Omdat iets is niet goed. It's so it says een institution nou begint te bekijken een situatie en recognize dat iets is niet goed, oké? Voor mensen dat ging scheiden en had some sort of effect met je man, dat is een Romley of boodschatten, je krijgt some sort of a new start en deze man moet je best wel geld even terugbetalen. Maar sommige van jullie dat had some sort of a rechtszaak met een Romley of boodschatten man over geld. Dat is oud voor jou, je krijgt je geld terug en je krijgt een new start, deze persoon niet. Omdat mensen nou recognize wat deze Romley of boodschappenman heeft gedaan. Oké, en zo is deze persoon probeer je onderhoud te halen. En ik zie hulp komt voor jullie Waterman tegen deze persoon. Nou, het is in de seventh house. Seventh house is over vriendschap, relatie, huwelijk, dat soort van dingen. En deze Romley of boodschappenperson is in de omgekeer. Het is iemand tussen de leeftijd van 1845. En deze persoon is in de omgekeerd. En ik zie some sort of a new start komt voor jullie. Dus ik ken een relatie dat ging stuk. En deze persoon probeert jullie uit te halen. Oké. Als we kijken die 8 house. De 8 house is dat jullie Waterman mensen hebben verdriet. Jullie Waterman mensen hebben verdriet. Verdriet over een affair dat je had. Oké? Jullie Waterman mensen hadden een affair met een Ram, Leo of boodschappenperson. Voor sommige van jullie het heeft mee te maken met een Leo.
jullie Waterman mensen had een affair met een Leo-person. En zo het says deze Leo-person of deze Rambi of boodschapper person wil je gewoon mentally manipuleren door, ja, ik ga het vertellen als je mijn geld niet geeft. Weet je, dat soort van ding. En nou heb je verdriet. Je hebt verdriet, de fear van bochel. Je hebt verdriet dat je had this affair met this person. Iets komt uit Waterman mensen dat had een affair met een jonge person. Want die jonge person en zijn moeder gaat je even manipuleren om geld uit jou te krijgen. En het is een situatie dat deze jonge person en zijn moeder gaat je tegenwerken om jou onder druk te zetten om geld uit van jou te krijgen. En nu heb je verdriet, omdat je had een affair met een jonge person. En deze jonge person en zijn moeder gaat alles van jou. Die wil dat jij geld even overmaken. Die wil geld van jou of ze gaat je opgeven, weet je. En dit is wat ik heb gezegd, dames en heren. 21 is de leeftijd van een volwassen persoon. Nou, als je bent 50 en ouder, en dat je gaat met een 30 jaar oud, dan daar is iets mis met jou, oké? Want iedereen krijgt een relatie. Kijk, als je gaat met iemand 10 jaar jonger dan jou, je heeft een probleem als een persoon, oké? En de reden is dat 10 jaar jonger dan jou is een soort van, je zoekt een kind of je zoekt iemand dat je kan onder de duim houden. Dat betekent dat jij moet even bekijken jezelf. Als je moet iemand die 10 jaar jonger dan jou, dat betekent dat je bent op zoek naar een jong kip die achter de hoor is nat en je wil iemand gewoon onder druk zetten. Je bent een volwassen persoon. Je gaat niet op zoek naar iemand 10 jaar. Mensen zeggen, ja, maar ik ben gewoon verliefd op. Als je kinderen hebt, moet je even bekijken en denken, ja, dit kan mijn dochter of mijn zoon zijn. Snap je? Dus weet je, mensen willen zeggen, ja, maar ik ben gewoon verliefd. Hoe kan je verliefd op iemand die 10 jaar jonger dan jou? Je hebt geen, jullie zijn niet op ditzelfde emotional connection van communicatie met elkaar. Jullie leven in 2 verschillende werelden. Omdat iemand 10 jaar jonger dan jou, toen jij geboren en was 10, de persoon is net geboren. Je hebt veel meer ervaring. Oké, dus weet je, mensen willen het uitspelen, maar ja, je moet even jezelf bekijken. Waarom zal ik met iemand 10 jaar jonger, wanneer het is weten dat ik ben met iemand op mijn leeftijd? Maar het is wat het is. Good news uit de 9 huis. De 9 huis is de huis van geluk. Daar was heel veel zorgen. Sommige van jullie Waterman mensen hebben heel veel zorgen over een probleem in een andere plaats of een andere city. Some sort of positive news gaat best wel binnenkomen en dat laat de rust even van je af, oké? Dus heel veel van jullie maken zorgen over iets in het buitenland of iets in een andere plaats, een andere plaats, maar some sort of a positive news komt binnen. Het eind komt, we zien de energy, de 3 van zware, communicatie, some sort of a communicatie. Iemand had wat gezegd dat was niet van toepassing. Communicatie dat was doorgegeven over iemand, whether op de workfloor, want it is in the house of work of career. Mensen now recognize that it was niet waar. An eind to some sort of a work connection. There's some sort of a friendship, some sort of a work connection, and it have mee te maken met een weegschaal. Een weegschaal. Ik ken dat je hebt een legal issue of je hebt iemand die werkt voor jou in een legal issue. Je gaat een eind. Oké, dus de energie van dood, de eind van een vriendschap, een work-vriendschap met een weegschaal of with some sort of a legalities of some sort of a leiding geven. Ik ken dat je leidinggever wordt
ontslagen en je krijgt de positie. Dat soort van dingen, oké? Dus dat is best wel positief. En dat maakt het druk voor jou, omdat met je leidinggever wordt ontslagen. Je krijgt een positie, een nieuwe positie. En dit is veel tijd door te spenderen, oké? Dus dat komt op. Nou, in je huis, Waterman mensen, verdriet. Verdriet is hier voor een visgreep of scorpion person. Huge verdriet voor een visgreep of scorpion person. En jullie Waterman mensen komen achter iets over deze persoon. Ik ken een vriend, ik ken een kennis. Maar deze persoon heeft iets mee te maken met jullie Waterman mensen. Misschien is je man, misschien is je partner, some sort of verdriet. Deze persoon is een visgreep of Waterman mens. Oké. Een visgreep of visgreep of scorpionnetje. Dat is een visgreep of scorpionnetje. Sommige van jullie hadden misschien achtergekomen over een scorpionman. Huge verdriet voor een scorpionman. Mensen recognize wat een scorpionman heeft gedaan. Oké. Dus positief einde. Some sort of news en bescherming voor jullie Waterman mensen. Nieuws en bescherming. Heel veel van jullie Waterman mensen dat had some sort of issue, problemen met haar huis, some sort of your stability, some sort of a problematic situatie. Ik zie dat je krijgt een nieuw start. Dus jullie Waterman mensen is zoiets als mensen have some sort of a slechte gedachten over jou of zo. Iemand heeft je geholpen en nu mensen gaat je anders bekijken. Oké, dat was iemand dat silently zit je om te helpen. En doordat je krijgt some sort of bescherming. Dus het is zoals een situatie met de huis, omdat heel veel van jullie Waterman mensen maken zorgen over haar huis. Oké, jullie Waterman mensen maken zorgen over haar huis. En het is zoiets als je voelt zoiets als je raakt deze huis of je zaak kwijt of zo. En je gaat nou recognize, het gaat niet lukken omdat je gaat hulp krijgen om de issue of de situatie te verwerken. Het was zoiets als mensen maken misbruik van u als een persoon en nu het is zoiets als hulp komt om jou even te helpen om uit de issue en de situatie dat mensen hebben gecreëerd voor jou. En je komt daar best wel uit. Dus als je hebt some sort of weet je, issue met de huis of dat soort of ding, verdriet over een affair dat je hebt. En dat is het. Want jullie Waterman mensen is zoiets als je had een affair met een young person en je ging naar de person house en de moeder heb je gezien. En ja, deze mensen zijn, die zijn underground mensen die proberen mensen uit te halen. Je had een affair met een jonge person en je ging naar de person house. En als je had gemeenschap met de person, de moeder gaat jou pakken door om te zeggen, je bent ouder, ja, je was hier, ik weet wat je hebt gedaan, ja, wij hebben geld nodig. Dus weet je, ik zeg tegen heel veel mannen, hou jezelf in de gaten. Weet je, sommige mannen, je doet dingen en je weet niet wie zijn mensen. Je flup, je pap in mensen, maar je weet niet wie zijn mensen. Mensen neem gewoon en zie wat je hebt en maak misbruik daarvan. En ik denk dat dit is wat gebeurt met sommige van jullie mannen. Dat hadden een affaire met een jonge vrouw. Die moeder en die vrouw probeer je nou onder druk voor geld te krijgen van jou. Whatever the issue en de situatie met de huis of je zaak, het gaat goed komen. Dat is zeer positief. 88, zeer positief maand voor jullie. Ik wens je een fijne maand. Namaste.